Ja, ik ben vandaag op het AFAS trainingscomplex van AZ en ik ben met Mats Zeuntjes. Mats, ik ga je doorzagen. Ben je er klaar voor? Ja, helemaal. Wie is jouw idool? Mijn idool is Ronaldinho. Ja, waarom? In zijn beste tijd bij Barcelona heeft hij het mooiste laten zien wat ik heb gezien op de velden. Als je één ding van Ronaldinho kan overnemen, wat zou het dan zijn? Zijn passeeracties. Van wie heb je het meest geleerd? Nee, Borja Godoy. Wie is de beste voetballer in de Eredivisie? Hakim Ziyech. Wat is je droomclub? Droomclub, hè? Dus niet dat ze daar weer allerlei dingen erbij halen. Maar die kop zetten we erboven. Mijn droomclub is Paris Saint-Germain. Mats Zeuntjes zetten we erbij. Wat is het duurste cadeau dat je ooit iemand gedaan hebt? Auto voor een vrouw. Ja, wat voor auto was dat? Ja, was een Peugeot 208. Wat is je droomauto? Mercedes GLC AMG. Waar geef je het meeste geld aan uit? Eten. Ja. Albert Heijn. Godverdomme. Wie is je grootste vriend in de voetballerij? Mijn grootste vriend in de voetballerij, Jelle Trola. Ben je nu in de vorm van je leven? Nee. Wie is de mooiste vrouw ter wereld? Mijn eigen vrouw. Ja? Ja. Waar ben je het meest trots op? Mijn kinderen. Wie zou je nog wel een keer onderuit willen schoffelen? Ja, ik heb eentje echt in mijn gedachten, maar dat ga ik niet zeggen. Maar ja, echt. Ik had de politiek wel in naar zijn carrière. Ja, ja. Ik heb wel een beetje geleerd. Ik heb natuurlijk niet altijd zo'n politieke antwoord gegeven, maar dat doe ik nu wel. Wat is jouw plafond als voetballer? Dat zou ik niet durven zeggen. Niet AZ, dat okay. Weet ik wel. Wat is je favoriete positie in het veld? Rechts en linkshalf. Als straks Boadu weer fit is, ben je plek dan kwijt, denk je, in de spits? In de spits hoop ik wel. Maar dan hoop ik natuurlijk wel dat ik op links of rechts alles speel. Ben je beter dan je broer? Ja. Ja, wat veel mensen niet wisten, of wat ik niet wist, is dat Mats ook nog een tweeling is. Rolf is ook een tweeling. En ze zijn alle vier op dezelfde dag jaren. Kunnen die andere twee broers een beetje voetballen? Ja, die tweelingbroer van Ralf, zeg maar, is een begaafde linkspoot. En mijn broertje, die was als verdediger echt goed. Bikkelhard. Alleen ja, toch rond de puberteit, zeg maar, wat andere dingetjes gaan doen. Of, met vrienden uitgaan, zeg maar. Voor mij en Ralf was meestal gewoon de bal echt het leven. Wat is het mooiste stadion ter wereld? San Siro vond ik hartstikke mooi. En ik ben in Barcelona geweest. Real Madrid lijkt me ook heel mooi, denk ik, maar ben ik niet geweest. Dus op dit moment zou ik zeggen San Siro. En waar heb je echt een bloedhekel aan? Vroeg opstaan en haasten. Okay. Wil je tot slot nog wat zeggen? Je hebt nu de aandacht. Aan de kijkers thuis. Ja, kijk bij de kinderen. Ja. Nou, jullie weten weer een stukje beter van mij. Hopelijk doet dat een goed beeld van mij schetsen. En wie weet heb ik nog een aantal fans erbij gekregen nu. Goed, dankjewel. Alsjeblieft.